voel ik de stroom van de Maas door mijn dromen van altijd weer weg. De vlucht van de boten naar een hogere zee. De weg van het hart is over golven gelegd. Ja, we zitten hier tegen het randje van de noordkant van Brabant. Hè. Aan de andere kant heb je Gelderland liggen. En, ja, dit is de Maas. En, hier ben ik geboren in dit gebied. Ja, en als ik er weer ben, voel ik weer wat dat voor mij betekent. Ja. Hoe dicht je hierbij staat bij dit landschap. Dat zit helemaal in je gegroeid. En ja, hier onder de brug, daar hadden wij wat ze tegenwoordig een hangplek noemen. Hè. Daar gingen wij met de jongens altijd zitten en praten, klooien, vissen. En hier gebeuren natuurlijk ook allerlei dingen die het daglicht niet konden verdragen. Hè. Zo net buiten Ravenstein op zo'n donkere plek. Ja, die boten, hè. Kijk, hij gaat naar Rotterdam. Hè. Dat is nou precies wat ik hier voelde als ik hier zat. Hè. Die Maas en die schepen, die gingen naar Rotterdam. Hè. Dat was verlangen. Verlangen hè, naar de grote stad, naar de zee en zo. Hè. Ja, dat voel ik nou gewoon allemaal weer terugkomen. Oh, die dagen van toen, vuur en ijs, die gloed in mijn lijf, dat land zonder eind. Hoe verder hij wijkt, die tijd aan de dijk, hoe dichter hij komt, en hoe dichter hij komt. Ik herinner me nog dat daar aan de loswal lag altijd een boot te lossen, één keer in de zoveel tijd, met een heel mooi meisje aan boord. Dat liep ik dan langs, zag dat meisje aan boord. En die kwam om de 3-4 weken kwam die terug, die boot. En die voer dan weer weg. En dan was ze er weer niet. Dan ging ik op de wal kijken, maar dan was de boot weg, dan was ze er niet meer. Waar was ze naartoe? Ja, die kant op, weet je wel. Snap je wat ik bedoel? Dat verlangen, hè? Dat zo opgeroepen kan worden, dat soort dingen, door die mazen, door die boten. Nou ja. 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 Ja, als je hier zo staat, dan voel je dat wel. Wat roots betekent. Hè? Als mensen ouder worden, hebben ze wel eens de neiging om terug te gaan naar de plek waar ze geboren zijn. Hè? Omdat dat eigenlijk het enige thuis is wat ze hebben. De oorspronkelijke plek, weet je wel. Dat is het, dat voel je. Dat het in feite toch je plek is. Dat is eigenlijk wel heel apart. Hè? Amsterdam woon ik al 20, 30 jaar. Maar dat zit lang zo diep niet in me als dit. Dit herken ik als mijn land. Ravenstein was niet anoniem, hè? In zo'n kleine gemeenschap kent iedereen elkaar. Hè? Dus daar ben je nooit anoniem. Dat is ook een nadeel. Je wordt bekeken. Je wordt in de gaten gehouden. Hier in de stad niet. Niemand kent je. Niemand maakt wat uit wat je doet. Dus je hebt het vermogen om jezelf te ontwikkelen zoals je bent en zoals je wilt worden. Ja, want je wordt door niemand bekritiseerd. Dat is enerzijds een gevaar. Je kunt voorkomen de verkeerde kant op dweilen. Hè? Maar anderzijds is het ook een enorme vrijheid. Hè? Je kunt worden die je bent. En als je geluk hebt en je kunt het aan, dan gebeurt dat. En dat is vind ik een van de grote waardes van de stad, ja. Ja, die anonimiteit. In de stad van de vreemden gaan de lampen branden. Op rekken zijn randen, met hoog op de toren, het kruis van de hoop, van de gevluchte sloers, de verdwaalde zoekers, naar geld, liefde en thuis. In de stad van de vreemde, van de oerwoud bonken, de ranzen en ronken van de lust. En je ziet in de ogen, dat de droom is verbroken, maar het vuur nog niet is geblust. Maar dat hoe er toe, dat doet je zo sappig als wat.
vooral geloof ik het ouder worden, waardoor je meer naar je roots gaat verlangen en je meer bewust wordt van het feit, hey, daar kom ik vandaan, dat ben ik eigenlijk. Ik zal nooit een Amsterdammer worden, nooit van mijn leven niet. Nee. Nee. Uiteindelijk zal ik gewoon toch weer een Brabander zijn, denk ik. Ja. Ik heb denk ik een soort eigen stem gevonden in het Nederlandstalige lied. Ja, en die heb ik hier in de stad gevonden. Want ik heb bijna allemaal liedjes hier geschreven, in Amsterdam geschreven. En ook heel veel geïnspireerd door de stad. Dus ja, ik denk wel dat dat heel erg bepalend is geweest. Ook voor de manier waarop ik liedjes schrijf. Dat heeft denk ik wel heel erg te maken met de stad. Ik schrijf veel meer met gevoelens dan met anekdotes. Ik schrijf geen anekdotische liedjes. Verhaaltjes of zo, veel meer gevoelens, stemmingen. En dat, ja, dat zijn dan toch denk ik wel heel veel ook stemmingen die echt stadstemmingen zijn. Oh, ik hou van de stad, als die trilt in de verte. En ik kom eraan, een kieteltje bloed, met zo'n woud van de sterren. En laat je begaan. Oh, ik hou van de huiver, dat ik nergens thuis hoor. Er niemand is die me kent, omdat het leven pas echt wordt als je zwijgt en verloren bent. Jee, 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 ik hou van de blik, van de wenk, van de schaduw, het vergeten domein, van de donkere hoek, de glans van het lied, op de droevige lippen, en dat het niet kan en toch moet. Oh, en ik hou van de nacht, als het één lijkt te worden, wat hoog en wat laag is, wat slecht is en goed. En kronkelen door de roezige schemer, zich van alles wat vals is ontdoet. Oh jee, jee, jee. Hey, jee, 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 jee. Hey, jee, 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 Als ik in Amsterdam en ik begin te praten, zeggen heel veel mensen, hey, je hebt een zachte G, je bent een Brabander. Hè? Weet je wel? Alsof dat niet zo hoort. Hè? Zo bedoelen ze het eigenlijk. Weet je wel? Maar voor mij hoort het wel. Ik moet die zachte G ook houden. Ik denk als ik hem af kan leren dat ik mezelf verloochen. Ik ben een Brabander met een zachte G. Klaar, uit, zo is het. Nou, mooi toch? De paal werd geslagen, de vlag ging in top. En bij het zien van de zwarte werden ze dol in de kop. En ze gingen al drinken voordat het begon. Zomer, geuren, avondzon. En als dan de paarden in het rond gingen draaien, worden kleintjes zo stil en bevreesd. En het schot uit de heup weer recht in de roos was met de buks. Die krom was geweest. En als ook de band die vanavond kwam spelen er nu elk moment kon zijn. En hoog op de benen de vrouwen verschenen van alle kermis in Ravenstein. Hey, hey. In je herinnering kunnen de dingen soms veel heviger terugkomen nog als ze misschien ooit geweest zijn. En tegelijkertijd heeft het dat schrijnende van ja, het is voorbij, weet je wel. Het komt niet meer terug en over een tijdje ben je dood en is het allemaal weg. Snap je? Oké, ja. Dat is het leven.